Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Curaçaose politie heeft gisteren beelden vrijgegeven van een jonge vrouw die op 25 augustus ter hoogte van een Truckee Pang op de Caracas Baai is ontvoerd. Een man en een vrouw zouden haar hebben vastgebonden, haar ogen hebben bedekt en haar 2 keer hebben gedwongen te pinnen. Het gebeurde bij een pinapparaat in Jandoret en één in Buena Vista. Daarna hebben ze haar handen en benen aan elkaar vastgebonden en van een heuvel bij Grote Knip gegooid. De politie heeft ook beelden van de daders verspreid en vraagt om tips. Daarvoor kan gebeld worden op de nummers 917 en 108. Afgelopen woensdagmiddag vond op de Helmin Wiels Boulevard een ernstig ongeluk plaats tussen 2 auto's. 3 mensen raakten daarbij zwaar gewond. Een van die slachtoffers blijkt gisteren te zijn overleden in het ziekenhuis als gevolg van de verwondingen die hij had opgelopen aan het ongeluk. Het gaat om de 22-jarige Quentin Eugenio, zo heeft de politie laten weten. Oud-bankdirecteur van de Girobank, Eric Garcia, kan voorlopig onder huisarrest blijven. Gisteren was de eerste zitting in het hoger beroep dat hij heeft aangespannen tegen zijn veroordeling en dat wordt op 30 januari voortgezet. Tot die tijd hoeft hij niet in de gevangenis te zitten, zo heeft de rechter bepaald. Garcia werd eerder veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf en ook moet hij 18 miljoen gulden terugbetalen. Dat is geld dat hij op zijn eigen rekening zou hebben gestort als curator van de Banco Maracaibo. Gevangenen van de SDKK willen dat het bedrag verhoogd wordt dat ze op hun rekening gestort kunnen krijgen om spullen te kopen in de kantine. Nu is dat bedrag 500 gulden per maand en mogen ze 125 gulden per week besteden in de kantine van de gevangenis. Ze willen dat dat verhoogd wordt naar 150 gulden per week en in totaal 600 gulden per maand. Dat hebben ze tegen de Extra bekendgemaakt. Alle kosten stijgen, ook die in de gevangenis, dus ze willen iets meer ruimte hebben. Een historisch tribunaal vond gisteren plaats op het plein voor het Gouverneurspaleis. Het ging om een tribunaal om Tula te rehabiliteren. Zo werd er een rechtszaak nagespeeld en een brief geschreven naar Nederland om Tula's goede naam terug te geven. Tula was de Curaçaose slavenleider die op 17 augustus 1795 een opstand begon en later ter dood werd veroordeeld. Curaçao speelt een belangrijke rol in de Nederlandse deelname aan het WK in Qatar. Vanmiddag gaat het estafette-team lopen en dat bestaat uit 4 mannen, waarvan 3 afkomstig uit Curaçao. Taimir Burnett, Hensley Paulina en Sureni Martina. Zij gaan proberen hoge ogen te gooien tijdens het WK-atletiek voor Nederland. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.